De Nachtzoen. Wanneer deze oprichter van Impro Battle gevraagd wordt wat die krul op het voorhoofd doet, vertelt hij hoe leuk multiculturaliteit wel niet is. Deze nachtzoen krijgen we van Marijn Vissers. Marijn, waar word jij gelukkig van? Ja, ik word gelukkig van een heleboel dingen. Maar ik werk met jongeren van allerlei verschillende achtergronden. Dat is impro battlen. We hebben hoogopgeleid, laagopgeleid, met handicap, zonder handicap, verschillende culturen, alles door elkaar. En als die dan samen opgetreden hebben en gestraald hebben, dan ben ik gelukkig. En dan heb ik een slechte gewoonte, dat ik daarna een kroeg inga in Amsterdam, waar ik weet dat een heleboel mensen zitten met enorme vette vooroordelen. En die dan beginnen te vragen, meneer, waarom hebt u met uw leeftijd zo'n krul op uw hoofd? En daarna vragen, wat voor werk doet u? En dan vertel ik over hoe leuk die multiculturaliteit wel niet is. En dan zijn zij allemaal overstuur. En dan ga ik naar huis. En dan heb ik zo'n plezier, dan ben ik gewoon thuis. En dan heb ik, als een klein kind heb ik zitten jennen. En wat ik dan, ja, ik kan het helaas niet meer doen. Want een keer kwam er zomaar €1000 op de bankrekening van onze stichting. Van iemand in het café die zich had geïrriteerd. En nou durf ik daar niet meer heen. Dan moet ik een andere plaats zien. Hij dacht, ik koop je af door €1000 erop. Hij heeft niks gezegd, want ik weet echt niet wie het is. Een anoniem iemand. Maar die heeft zich zo geërgerd aan die mensen. Nou ja, als hij daar gelukkig mee is, wij kunnen daar les mee geven. Dus. Ja. En waarom heb je gekozen om jongeren uit totale verschillende categorieën bij elkaar te brengen? Ja, improvisatietoneel, en vooral ook helemaal toneel eigenlijk, is, nou, laten we zeggen, 99% wit en hoogopgeleid. Nou, ik ben zelf met horten en stoten hoogopgeleid geworden. Voor mij is HBO al heel redelijk hoog. En wat mij opviel is dat er geen andere culturen waren. Dus, en ik dacht, improviseren doen we allemaal, de hele dag door. Iedereen. Hoog, laag opgeleid. En juist wat ik dan leuk vind, zeg, die hoger opgeleide, die zit in het hoofd. En heeft heel veel schaamte om dingen fout te doen. Wat ook heel moeilijk is. De lager opgeleide zit in het lichaam. En durft veel meer. En daarom, als je die bij elkaar brengt, dan heb je de ideale mens. En wat is uiteindelijk het bindmiddel tussen al die verschillende... Humor? Humor. Humor is zo'n prachtig materiaal. Voor mij een van de mooiste dingen die mij nu te binnen schiet, is een vrouw uit Somalië die zo zit en nors. En ik steek mijn handen zo daar doorheen en ik pak de koffie en breng de koffie naar haar gezicht. Zij drinkt die koffie op en ze moet enorm lachen. Nou, dit is een vrouw die door 69 mannen op een rij verkracht is geweest in Somalië. En die naar de rand tegen mij komt zeggen, Marijn, dit is de eerste keer sinds 10 jaar dat er een man mij aanraakt zonder dat ik aan verkrachting denk. Humor is zo'n mooi materiaal, dacht ik toen. En ik denk, daar moet ik meer mee. En daar ben ik eigenlijk in Impro Battle mee begonnen. Meester Krul, hoe ga je ons op bed leggen? Ja, een van de jongens bij ons in de groep, dat is een jongen met een Down-syndroom. Is een beetje de informele leider van de groep. En die doet iets heel moois, wat ik eigenlijk wel een beetje jaloers op ben. Als hij iets niet begrepen heeft, of hij is boos op je, omdat hij iets denkt dat er fout is gebeurd. Bijvoorbeeld, ik liet een zwarte jongen een tas inpakken in een scène voor het publiek. En toen had hij het idee dat ik refereerde aan de politieke vluchtelingen en dat hij het land uit moest. Dat was natuurlijk helemaal niet mijn opzet. En hij kwam naar mij toe en die zei, of naar mijn collega's eigenlijk eerlijk gezegd. Hij kwam naar hen toe en zei, Marijn is een racist, Marijn doet dit en dit. En toen legde zij uit, nee, Marijn heeft die jongen gekozen omdat hij was de kleinste en zijn tas moest ingepakt worden. Het hoorde gewoon bij de scène. En toen zei hij, oké, ik begrijp het punt, zegt hij. Hij is het er dan nog niet mee eens, maar hij heeft geluisterd en hij heeft het punt van de ander gehoord. En dan kan hij het laten rusten. En dan kan hij naar bed toe gaan. En dat zou ik willen dat ik dat leerde, maar ook dat een heleboel mensen van het leerden. We luisteren naar elkaar, snappen wat het punt is en het dan daarbij laten. Je hoeft niet altijd gelijk te hebben. Dat is iets wat mij niet altijd lukt. Moet ik heel eerlijk zeggen. Daarmee moesten mensen naar bed gaan, volgens mij.